Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor de Maagd Sun, Moon en Rising Sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. Ik zie een nieuw contract als je bent op zoek naar een override instellen contract. Ik zie dat komt in als je had een issue with override. Ik zie een oplossing. Ik zie een offer als je wil voor de overheid te gaan werken. Ik zie een offer komen in voor jou. Name it. Ik heb altijd tegen mensen gezegd, work voor de overheid. Ik zal ook zelf werken voor de overheid. Whatever the issue en situatie is. Ik zie dat een offer komt, heel veel uitgaan, heel veel feestjes uitgenodigd, heel veel feestjes. This is positive because this uitnodiging is dat als je bent op zoek naar een baan, solliciteer of ik zie dat de mensen gaat zelf naar je toe komen om te vragen als je wil voor ze gaan werken. Oké? En dit is goed. Heel veel uitnodiging naar feestjes. Now, manifestation. It is a week van manifestation. Het is een week waar ik zie dat jullie overkomen een rechtszaak of overkomen een onjuist en unbalanced situatie dat was gespeeld. Ik zie dat je manifestet en je overkomt deze situatie. Sommige van jullie mensen hebben een issue en een situatie opgelost en je hebt gewonnen deze issue of situatie. Oké, dus is best wel goed. We zien de energie van de helft. Zo onverwacht geld. En als ik heb gezegd, ga even een van, ik denk, Weeskal. Die had ook de olifant. En heel veel geld komt op in zijn lezen. Oké. Dus de elefant brengt geluk. Het is 6. One ring circle. Sommige van jullie blijven in hetzelfde vriendschap ring. Dat kan ook wat is gebeurd. Oké. Dus, dames en heren, we gaan even kijken. De center heeft mee te maken met een huis, issue, situatie en een situatie met een huis. Dus whatever de issue, situatie met een huis, ik zie dat deze komt best wel op. Nou, wat zien wij hier is dat de 6 van Pentacles. En we hebben een situatie met de Knot van Pentacles. En sommige van jullie hebben een issue met een stiermensen. Conflicts met de stiermensen. En this is over a Leo. Okay, so whatever it is, ik zie conflicts met de stiermensen en is over een Leo. Now, whatever hier speelt, ik zie dat help komt best wel. Help komt best wel vanwege dat ik zie dat je realiseert wat precies is gespeeld en wat precies is gebeurd. Je gaat even verder en je komt over een deceptive spel wat een stier heeft gedaan met een Leo. En je gaat overwinnen deze situatie. Omdat het zoiets is iemand of jij gebruikt om iemand computer iets op iemand computer te zetten en al die mensen informatie kopiëren. En hebben de mensen informatie aan deze Leo gegeven. Oké? En nu je realiseert wat deze stiermensen hebben gedaan. En jullie en deze stiermensen is in conflict. En zegt, joh, jij laat mij in de problemen komen. Omdat, waarom zou je dat nou doen? Je laat mij in de problemen komen. En ik zie dat je vertelt de rechter dat je wordt gevraagd door een stiermaker, een steenbok, om dat om te doen. En nou de rechter, je overkomt de situatie omdat je vertelt de rechter dat, ja, je had het niet zo gedaan, is dat deze persoon heeft tegen jou gekomen, een stier of een heeft tegen jou gekomen om te zeggen, ja, kan jij op iemands computer iets zetten, zo we kan de persoon computer access en je geeft de stierpersoon verkoopt de informatie aan een Leo en een Leo zet iemand informatie om te gebruiken. En dat was informatie van deze Taurus. Dus deze man, deze stierman is zeer deceptief omdat deze stierman vraagt jullie om iets op de computer van deze steenbok te zetten om deze steenbok informatie te verkopen aan deze Leo. Maar ja, deceptiveness hier. Maar diegene dat jullie hebben
Gebruik die lady-informatie, dat is deze vrouw. Deze vrouw is de Steenbokvrouw. De Steenbokvrouw heeft gezien en kom achter wat precies is gespeeld. So now, jullie maagdmensen zit de Steenbokvrouw om te helpen. Want ja, je weet dat. Je wordt gevraagd door deze persoon, die vrouw, informatie om weg te nemen. En jullie hebben het gegeven. En dit is gewoon ziek, alles wat is gebeurd. Dames en heren, de vrouw heeft helemaal niks gedaan. De vrouw ken jullie niet. Waarom heb je dat? Waarom zal je gewoon de vrouw informatie gaan verkopen? Dat is just zo slecht. Deze vrouw ken jullie niet. De vrouw heeft niks gedaan, dames en heren. Maar liefde naar de maagdmensen, omdat jij komt achter wat is gebeurd en je resolve de situatie. Oh, de arme vrouw. Oh God. Nou, deze hele situatie is gebaseerd van een collega van deze stiermaker of Steenbokvrouw. Deze collega wat een verdriet. Oh God, oh God, oh God. Oké, we laten dat, dames en heren. Dat is voor iemand dat zit deze lezen om te luisteren. Nou, sommige van jullie zit jezelf te beschermen van een waterman. Omdat je realiseert dat deze waterman heb je ingepakt. En je komt achter dat deze waterman heb je helemaal ingepakt. En je besloot jezelf om van een deceptive situatie. Omdat je maakt je zorgen. Omdat daar is zoveel conflicts. Maar dit is echt zorgen over some deceptive situatie dat is gespeeld. En je wil het over. En je gaat even praten. Vertellen precies wat is gebeurd. En jullie gaan weglopen. Sommige van jullie. Sommige van jullie draaien rug naar een conflict en je gaat weglopen. Sommige van jullie komen achter over een deceptive situatie met een koppel. Of een koppel dat gebruikt negative energy om ze kracht of zijn doel te krijgen. Dus sommige van jullie gaat even achterkomen dat daar is definitely deceptiveness. Dat mensen gebruiken deceptive dingen om ze wil of ze doel te krijgen in het leven. Yep. Dus wat gebeurt hier is dat sommige van jullie komen op de workvloer achter te weten dat een Leo gebruikt en ondermans informatie en verdient heel veel van deze vrouw. Dus je komt achter op de workvloer de leugens en de bedreigingen van een Leo. Deze Leo heeft iemand informatie gebruikt om gewoon rijk te worden. En now deze Leo have created a fault en een criminal organisatie. En deze Leo gebruikt een Steenbokvrouw informatie om huis te kopen. Heel veel dingen om te doen met die dame informatie. En heeft geleefd onder de dame informatie. En alles komt boven water. En u gaat het weggeven. Dus hier, whatever the deceptiveness van een Steenbok, jullie hebben het gezien en achtergekomen. En jullie gaan daar aan werken dat deze persoon krijgt een nieuwe leven. Sommige van jullie, het is jullie vrouw, 45 jaar en ouder. Deceptive situatie was gebeurd met je informatie en je family geld en dat soort dingen. Dat was gestolen. Ik kom terug naar jou en een huis dat was ook gestolen van jou. Kom best wel terug naar jou naartoe. Vanwege doordat de waarheid komt over. Sommige van jullie hebben some karmatic issue met een familielid. En je moet dus stevig in je schoenen staan tegen deze familielid. Oké? Stevig. Sommige van jullie kunnen realiseren dat de familielid op je informatie verbruikt. En rijk kan worden daarvan. Oké? Dus alle deze situaties komen op in deze week. Nou, sterkte. En ik spreek jullie volgende week.